Ja, hij zijn al weekend bij SC Heerenveen Dwaande. Maar Joert is hij echt gepresenteerd als de nieuwe trainer van sportclub Heerenveen. Dwight Lodewegers, daar hebben we het over. Jere maakt wel bekend dat de technische staf verder bestaat uit de assistenten Johnny Jansen en Timo Klompen. En ook die heeft vanmiddag de handtekening zetten onder een nieuw contract. Zelfs de rede loper is de vooruitlijn. Voor Tisseman, maar Rogs Timo Klompen. Vlien hier ik assistent onder Marco van Basten en nou jonken die functie ik trainer van de beloften. En Johnny Jansen, jeder alles assistent-trainer onder Jan de Jonge. Nou nog haat jeugdopleiding, maar die functie we doen naam terug aan schrijver. En vanzelfs de naaie haatverantwoordelijke, Dwight Lodewegers, oerkaam van Cambuur. Het is vanzelfs al langer bekend. En het doet daar toch zo'n beetje vreemd om het einde van het seizoen. Joet is de kwestie van een handtekening zetten, tijd voor een foto, tijd voor wat grappen. Oké, ja schat. En intussen een traditie, een binnenburgje. En dan komt... Oh, kijk eens even. Ja. Die moet in één keer achterover. Ja. Moet staan blijven zitten. Is dat een gebruik? Ja. Die hele fles moet leeg, dat is het broer. Echt waar, hè? Ach, godzakken. Ja. Bedankt, hè. Bedankt. Dankjewel. Hier gaat dat gebeuren straks allemaal. Ja, dat is prachtig, hè? Ja, is dat? Ja, dat is mooi. Ik vind stadions altijd mooi. En als daar dan volle stadions is nog mooier. En als daar dan 30.000 man ingaan en je kunt daar aan de bak, dat is prachtig. Mooi. Ja, want hoe is dit nou? Is dit toch ook een beetje een soort van terugkomen? Of is het misschien zelfs wel thuiskomen? Of gaat dat wat te ver? Nee, thuiskomen niet. Wel terugkomen, dat wel. Ik heb het laatste jaar van Foppen meegemaakt in 2004. En in dat ene jaar heb ik wel een hele mooie tijd meegemaakt hier. Dus ja, wat dat betreft ook gewoon trots om weer terug te komen. Ja, het is altijd wel een soort van wens van u geweest om hier weer eens terug te komen? Nou, het is natuurlijk altijd een geweldige club om bij te werken. Waar ik ongelooflijk naar mijn zin heb gehad bij Cambuur. Dat was ook een hele mooie club. Is dit ook een hele mooie uitdaging om verder te gaan. Ja, Cambuur. Moeten we het er nog over hebben? Nou, liever niet. Ja, het mag voor mij wel over Cambuur hebben, want ze zijn me zeer dierbaar. Hartstikke mooi. We hebben een heel mooi jaar gehad. En dat hopen we volgend jaar ook te hebben hier. Ja, het is wel een beetje een gesloten boek nu. Ja, dat is gewoon klaar. We hebben ook donderdag jongsleden afscheid genomen van elkaar. Dat was mooi, dat was leuk. Maar dat was eigenlijk na 2-3 dagen was dat al klaar. Hè? De commotie daarna nog een beetje. Maar dan is het ook gebeurd. Het gaat ook zo verder in voetballand. Hè? Oere mannen begint de tarrieding op het nieuwe seizoen. Maar Lodewegers is al volle langer op de club Dwaande. En wat heeft u tot nu toe al gedaan? Nou, wat heb ik niet gedaan? Ik heb veel wedstrijden gezien van de eerste. Ik heb de A-jeugd 3 keer zien spelen. Ik ben onder andere naar Denemarken geweest om even potentiële spelers te bekijken. Ik heb veel gesprekken gevoerd. Ik heb veel voorbereidingen getroffen voor volgend jaar. Ook in huisregels, in de speelwijze, in wat willen we doen. Dus ja, dat schiet allemaal mooi op zo. Vraagtekens binnen er nog genoeg. Waar gaat Finn Bogerson heen? Verliet Hakim Ziyech de ploeg? En moet de club ik verder nog versterkt worden? En wat binnen dan de financiële mogelijkheden? Ik denk, als er iets gaat gebeuren, dan zal er eerst iets verkocht moeten worden. Ja. Oh, dat is eigenlijk al een beetje min of meer de afspraak? Oh, nee, dat is niet al de afspraak. Zo kijk ik er tegenaan. We kunnen het over allerlei spelers hebben, maar ja, dan wordt er wel gezegd van er zal er ook wel eerst iets verkocht moeten worden. En dat klinkt ook alleen maar logisch bij een club die moet bezuinigen. 21 juni meldt Dwight Lodewegers hem weer. Dan begint de tarrieding op het nieuwe seizoen. Het seizoen 2014-2015 met deze trainers op de bank.